Kijk, we hebben in deze wereld zijn van allerlei systemen en regels, vooral ook heel veel regels natuurlijk. Ja, het liefste leef ik gewoon mijn eigen leven zonder dat ik gestuurd word door regeltjes en mogelijkheden en zulke soort dingen. Ik heb tot een jaar of 3 geleden heb ik altijd in betonnen huizen gewoond, zeg maar. En ik bracht een bezoekje aan het Halbesmaterrein in Grauw met een of andere festiviteit. En daar kwam ik in een jurt terecht. En toen had ik van, wauw, dit is te gek. Deze energie voelt goed. En dit wil ik ook, alleen dan minder Spartaans. Een jurt is een Mongoolse nomadentent. En nou ja, dat is gewoon een ronde tent van canvas en hout. En dat bracht mij op het idee om dit te gaan maken. Het idee was er in de 2,5 uur dat ik naar huis reed. Het basisidee was geboren en toen ben ik nog maanden bezig geweest om alles op papier te zetten. Om uit te werken, uit te tekenen, helemaal door te rekenen hoe het allemaal moest gaan worden. En ja, uiteindelijk heb je dan een bouwpakket, zeg maar. Ja, wat zegt het over mij? Ja, ik denk dat vooral de creativiteit dat vooral terugkomt hierin. En misschien ook wel het self-supporting willen zijn. Nou, ik heb hier geen wasmachine, dus de was die doe ik ergens anders. Maar verder kan ik hier alles. Ik heb hier gewoon een keuken, ik heb hier gewoon een toilet. Het is dan wel een eco-toilet. Maar ik heb gewoon een toilet en een douche en stromend water. Omdat ik hiernaast een kuub water in een vat heb staan met een pomp. En ik heb gewoon elektra, nu nog van het net. Een houtkachel om het warm te houden. Ja, de meeste mensen die hier binnenkomen, die vinden het eigenlijk helemaal geweldig. En zijn verbaasd ook over de ruimte binnen ook. Zo van ja, je zegt van ja, het is maar 46 vierkante meter. Nou, dat is maar net iets groter dan de gemiddelde woonkamer in een eensgezinswoning. Dus mensen zijn altijd heel verbaasd en mensen zijn ook altijd... mensen vinden de sfeer en de energie in huis heel prettig. En dat vind ik, wat dat betreft heb ik mijn doel bereikt zeg maar, in het aanpassen van het ontwerp van de jurt tot een volwaardige woning. Ja, dat de energie en de sfeer behouden is gebleven.